Okay. Hallo? Nee, dat is ergens dingen dat parang. Hoe kan dat nou? Yes. Zeg Lies. Oké, ja, nou hoor ik je stem. Hoe klinkt je stem en ook zo anders? Ik heb verkouden. Zo je blij. Nee man, dat is vol bij mij man. Die moest echt een klomp kunnen. En die kleren goed, maar moest niet bij elkaar liggen. Die zien die. Zo nee man. Hoe kom man? Wat? Yung mano beslaan. Dat is misschien de eerste keer wat hij dat doet. Ah, mijn vriend? Nee, man. Jij ziet die man bij jou nemen. Maar jij klauw. En jij galk op booslijk. Of haal je dat. Of als al je luchten af. Als dat valt met jou. Jij ziet die man bij jou nemen. Hoe krijg je jezelf zo? Nee, mijn liefje. Jij zal maar zo wachten, maar gaan naar toch wel daar plekken. Ik wil toch veel uitgehelpen. Je blij moet die man, jij klauw. Jij klauw zoals een booslees klauwtje. Je ook kijk op bij dan. Bye.